gaat ons niet om het maximum aantal bezoekers. Het gaat ons om zoveel mogelijk mensen een onvergetelijke ervaring geven. Wat we heel graag wilden was nog een aantal tekeningen toevoegen aan de tentoonstelling. En objecten die nog niet zo vaak te zien zijn geweest of iets heel bijzonders. Volgende week dan opent in het Fries Museum de tentoonstelling Escher op reis. Het mag de blockbuster van het Fries Museum van 2018 worden. The exhibition Escher's Journey is currently on at the Fries Museum in the Dutch city of Leeuwarden. So today, to go through the Escher exhibit and see some of these original prints displayed so beautifully. The exhibit is very, very well done. It's very tasteful. Het museum heeft er best gedaan om een werk van deze in Leeuwarden geboren kunstenaar te verwerven. Het is fantastisch om een kunstenaar die in Leeuwarden geboren is ook te kunnen vertegenwoordigen in je collectie. De kans deed zich voor en het is gelukt. Het is een uitdaging om het werk van Escher te vangen in een gehaakte deken. Escher ziet er voor mij uit alsof er oneindig veel mogelijkheden zijn.